Prijs God, prijs God, prijs God. Geliefde luisteraars en kijkers, van harte welkom. Mijn baru was sweet ori in aanneem voor koning Jezus. God is goed, amen. Mina sisa Letitia Convalius atromoy. Adewa eer die de manting voor kasnapja en bemoedig je komodo uit een woord toe voor wie Masra Jezus Christus een woord toe voor liefie. Boeigi je edewa momenti nangami. Grang en maktigado. Agado voor Abraham, Isaac nanga Jacob. Agado voor liefie. Papa mi de giyu tangi a momenti disi. Dat misnap jafes yu genade tron papa. No fudu mi wani, ma fudu yu wani. Gado me begi dat mi mag de slechts wan kanaal. Die yu sa gebruikt die de momenting. Gado fu miti nanga de ati die yu meki klari. Santa je fu gado me du stappen achteruit en me nodig yu uit. Kom en tek yu crazy en mek yu wani versa in Jezus naam. Amen. Lobiwan a woord to di miwani prat na yuti de mamanting na bribi. Opo na mi Hebreeus 11 vers 6. Daar beschrijf je, maar zonder geloof is het onmogelijk hem welgevallig te zijn. Want wie tot God komt, moet geloven dat hij bestaat en een beloner is voor wie hem ernstig zoeken. Geloof, bribi. Geloof is vertrouwen dat iets waar is. Dus je bribi, dat asani de tru. Masra taki zonder geloof is het onmogelijk hem welgevallig te zijn. Dat wantaki na ini alibi na Christus wan vereiste de. En dat na bribi geloof. Gado wan vroko na ngasma. Die wan bribi na ini eng. Amen. If je niet bribi, dan ben je sowieso geen kandidaat. Want er is een vereiste geloof. Na letei iwan go na wan trakondre. Je hebt bepaalde sani waaraan in voldoet. Belangrijk was paspoort en je ticket. Zo schreef je na ini alibi na Masra Jezus wan vereiste en wan de vereiste na je bribi. Bribi na ini kado. U bent tot bekering gekomen. U gelooft dat er een God is, er bestaat een God. En je sabi bribi volgens de Bijbel, dat na in Hebreeën 11 vers 1, geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men nog niet ziet. Dus die abba zekerheid dat was sani sa je hoop, maar a bewijs inabete mai bribi. Amen. U moet geloven, amen, dat God bestaat. En no one bribi, gado de wan beloner, ook toe, te you e bribi na ini eng. You sabi alibi voor een christen de bijzonder. Het is bijzonder omdat je bribi in sansa you no shi ete, maar je bribi. Amen. You sabi en te bribi na in gado, gaat u groeien, je bro. U gaat groeien. Het geloof komt door het horen en het horen door het woord van God. You afuteki a woord voor gado. Voor je man brona ini eng. A Bijbel na a leidra divide bribiwang. Voor a brona ini masra, amen. En je sabi ook toe de beproevingen zou wie en maken mee. De sani zou we maken mee na ini a ala de libi. De san dat die moest make you grow na ini Christus. En of u pot you een fassie. Maar of je you voor grow
na ini Christus. De sangi sa you e maken mij. En je sabi je grow ook toe doordat je vol hart je hoort door. En je leert voor vertrouwen op God. Amen. We moeten afhankelijk zijn van God. Je sabi attent dat tranga fawani. Maar zolang je af Jezus, dat je af alasani. Enough make you druk, omdat Jezus declareert je. Je groeit na ini a geloof, ini a briwi na masra Jezus. Je teka woord, je doorstaat de beproevingen, en je volhardt en je leert vertrouwen op masra. Je sapt dat ook te lobbyen. Onze geloof moet ook door vuur gaan. Amen. Je sabi a mooi verweer a goud teti, a goudlinga, maar je sabi door zo'n proces a go voor controle a mooi sani sai veri. Zo schreef je wie geloof abi voor God door fire. Van wie geloof ik God door fire. Door de sani sa we maken mee, amen. Je sabi 1 Petrus, hoofdstuk 1, vers 6 naar 7. Drape a woord tutaki. Verheug u daarin. Ook al wordt geen thans, indien het moet zijn, voor korte tijd door allerlei verzoekingen bedroefd, opdat de echtheid van uw geloof, kostbaarder dan vergankelijk goud, dat door vuur beproefd wordt, tot lof en heerlijkheid en eer blijken te zijn bij de openbaring van Jezus Christus. Aan woord toe dat Jezus bij afgevoerd door zo voerusani ook toe. Dus jullie gaan niet volgeling voor, maar Jezus wie afgevoerd door voerusani ook toe. Amen. Je sabi a echtheid voor je geloof, die belangrijk. Voor volgu masra, amen. En je sabi na ini abri libi lobiwan. Het is niet altijd makkelijk. Er zijn heel wat dingen ook die uw geloof kan beïnvloeden. Je sabi Jezus, die dan 40 dagen na ini a woestijn. En die Jezus werd motto uit de woestijn. Jezus geloof worden op de proef gesteld. En zo schreef hij, wan losanide, na ini apasi na masa, voor beïnvloed je geloof. Vrees na angst na waf den sani, sak na beïnvloed je geloof. Je sabi in heergrond tapu no node, a wereld die getroffen door een wereldpandemie. Libisma is seki. Vrees tek abra. Angst tek abra. Jobbige twijfel is ook een van de dingen die uw geloof kunt beïnvloeden. Onzekerheid, in is zeker morgen. Je twijfel. Tangalas ongeloof en tek abra is ook een van de dingen die uw geloof kunt beïnvloeden. Na in apasi na Christus, you sabi na wang wedloop bewaka. En a wedloop wang vereiste, you bribi. Je waka a wedloop na ini bribi. You sabi a de makkelijk voor snapu, ves wang streep, voor bigi wang wedstrijd. En je sabi zolang you know doro a eindstrijd, ino ba eten na wedstrijd. En na ini a waka a wedstrijd sa you en nemen deel, wallo sanide. Je hou rekening na de wang na sa you en nemen deel aan a wedstrijd. Je hoort graag im doro fos ding. Je hoort graag dat im lompsa atrawang en noem maar op. Zo is het ook
in a wedloop naar Christus. Walos sanide. Maar pot je brivi tap masra Jezus. En au yep you. Gado evroko naar smasa ev brivi. En te je pot je brivi na tap masra Jezus lobiwan. For sure, au yep you. Voor behal a eindstreep. De beproevingen sa e conta più passi. Je de in staat voor doorstaan de beproevingen die zie. Amen. God is een goede God. En Gadotaki, hij zal u nooit begeven en u nooit verlaten. Je abisanta yeye na ini awaka na masra Jezus voor je. U hoeft het niet alleen te doen. U kunt God vragen u te helpen op het gebied van uw geloof. Uw geloof no mag de asrefilek adei die u bent draai libi. Uw geloof abi fugo gro. Uw geloof abi fugo dorofaya. Amen. En Santa Yede fuyep you na ala de sandisi. You sabi, tewi luku a Bijbel, je ziet differenti man na umang sang geloofde worden op de proef gesteld. Maar you sabi den bekang hal a eindstreep so fukan boot op Jezus da rots. So nomo de bekang bahal a eindstreep disi. Lobi wan you sabi te you e bribi door bribi we worden behouden. Door bribi we worden gerechtvaardigd. Door bribi je kan snappen. En door bribi je kan geworteld naar in Christus. Je kan bear je route naar in Christus zoals door bribi. Ziet u hoe belangrijk het is? Geloof. One simpel woord toe. Maar absoluut sani na ini. God wil dat we volkomen in hem geloven. You sabi, put je vertrouwen blindelings stap masra. Het is iets waarmee we vandaag de dag struikelen, sommigen van ons. Maar dat je put je baby tap in en hij zal voor u zorgen. Terwijl je de voren nevroko. Maar ze eten. Ze hebben elke dag weer te eten. En God wil dat we hem vertrouwen. En dat we blindelings op hem vertrouwen. En hij zal voor ons zorgen. Amen. En daarom dat hij ook toe aan de beloner voor wie hem ernstig zoeken. Je bribina in Gado. Gado ook beloon je. Hij gaat u belonen. Hij heeft het gezegd. En hij is geen man dat hij liegen zou. Sagaro taki, Gado edu. Lobby wan bemoedig jullie mamanting. Put je vrouw vertrouwen na tap masra. Bribi na tapu masra. En Gado sa make you voorspoedig. Gado sa yep you. Na ini ala den sami di yumutsa. Dat a bribi voor you kontapel. A woord voor Gado. No vergeet voor tek a woord a leidra. Disi a handleiding. Voor jullie bi. Voor yep you. De Heer Jezus is door zoveel dingen gegaan. En abahal a eindstreep tot het einde is hij gegaan. Juna amine sani sa we face na in libi. Ons geloof, ons geloof. If me actie you die mamante gelooft u. Kan je beginnen ja, ik geloof. In wat gelooft u?
Stelt uw vertrouwen op de Heere uw God. Amen. Hij zal het doen voor u. Pe akondre de na iniwan seki. Yuna seki sapseide. Je hebt koning Jezus, je hebt awant op zijn je kan bouwen. Zijn je kan bouwen, je vertrouwen. Toch? Vrees en angst naftek abra voor jou. Omdat je abawant die de wan scheel. En wie Jezus nog kibri je bent u niet beschermd. Ik kan weer aan mondkap. Ik kan doen alle de salidim doen. Maar Jezus de a beschermer voor jou. Jezus de jou beschermen. Hij beschermt jou. Net die tegenstribi. Hij waken abra jou. Je sabi so furu sali you sa in alibi. If ano Jezus kan je nog bedemoro. En hij is er nog steeds voor u. Maar hij eist van u en ik dat we op hem volkomen moeten vertrouwen. Lobi wang bouw je vertrouwen dat op Jezus de rots. Bouw je vertrouwen dat op Agado die sap je toekomst. Uw toekomst kent hij, het is in zijn handen. En sap van je tamara ode. Bribitap 1. Yung mahal wan sani, bribitap masratak au yepju. Geloof de zekerheid der dingen die men hoopt. En het bewijs der dingen die men nog niet ziet. Inama oso ete, je vertrouwt dat au kowande. Ide tap skoro, in behal je diploma. Je vertrouwt dat massa dat au jepi verhaal a diploma voor jou. Probeer de dingen te doen onder leiding van zijn Heilige Geest. Actie God voor jepi. A wie soort zijn jou of toe, vraag naar zijn hulp. En hij zal daar zijn voor u. Geloof de zekerheid der dingen. Amen. En God op beloon jou. Lobiwang nanga awotu di siti de mamante me bemoedig jou. Hoor je trangen naar Jezus. Bouw je relatie ibride baka again nanga masra Jezus. En Yoshi, tade no de saline golek fadem go matang bribi. Tang hori na Jezus you masra and au yep you. Make God bless you, love you.